En hoe grotere gedachten dat u van uw meester hebt, hoe kleiner dat u over uzelf denkt. Dan kan het niet anders of je verootmoedigt je eigen voor God. Omdat je zo groot van hem mag denken. Dat de Heer nog wonderen zal doen. Nee, niet dat je denkt, zou het wel zondag, zou het wel, zou het wel. Dat noemt de Bijbel ongeloof. Dan hebt u geen zegen te verwachten. Maar God belooft dat hij het doen zal. En het geloof dat zegt amen. Nee, het is waar. Zonder geloof kun je niet met vrede aan de tafel zitten. Nee, het is natuurlijk ook waar dat het niet afhankelijk is van het geloof. Maar wil u troost hebben van de belofte, dan hebt u daar het geloof voor nodig. Omdat u zondag zou komen. In de consistorie werd ook gezegd nog vanmorgen, u hoort wel wat er allemaal gebeurt, hè, in dat kleine kwartiertje of half uurtje. Dat er gebeden werd met één hand met schuld en met de andere hand met de belofte van het evangelie. En toen werd er gezegd, niet met lege handen. Nou, het zou bijna een beetje een spraakverwarring worden, hè? Want aan de ene kant roept hij je op om onvoorwaardelijk te komen met lege handen. Dan bedoelen we daarmee dat we niets hebben om op te steunen in onszelf. Onze goede werken niet tot steun. Onze gesteldheid niet tot voorwaarde. Maar we komen met lege handen. Kom ik om, dan kom ik om. Ook een beeld waar iets over te zeggen valt. Maar aan de andere kant kun je met lege handen ook niet komen. Want als de belofte van het evangelie niet in je hart is, heb je geen vrijmoedigheid om te komen. Maar als je de belofte mag vasthouden, wat God beloofd heeft, dan kom je je bank uit. En dan zeg je, ik heb niks in mezelf dan alleen maar ongerechtigheid en schuld. Dan zeg je een zondagmorgen, ik lig midden in de dood. Aan de andere kant hebben we de belofte waar we ons aan vast hebben geklampt. En zo zie ik ze gaan, zondagmorgen, naar de tafel des Heren. Ofschoon ik arm ben en ellendig, maar de Heere denkt aan mij bestendig. Ik nodig u uit om te komen met lege handen. En als u dan graag wat mee wil nemen, niet tot betaling, maar als u graag wat aan zijn voeten zou willen neerleggen, neemt dan uw schuld mee. En zegt Heer Jezus, ik kom tot u met al mijn zonden en ellende. Tot u, om mij ter genezing te wenden. Misschien heb je zo wel onder de prediking gezeten. Ja, toch, je bent toch niet elke keer als een lijk uit de kerk gegaan, toch zeker? Het woord hebt toch zeker wel sporen getrokken in de achterliggende weken en maanden. U hebt toch door het horen van het woord gehoord dat hij u nodigde onvoorwaardelijk. Opdat u zondag hem zou eren. Zou eren, hoe eer je God dan? Een goed mens zijn, dominee? Mis. Weet je hoe je God eert? Als je hem vertrouwt. Op hoop, tegen hoop, op hem vertrouwt. En zegt zondag, Heer, ik wil graag uw dood gedenken. Jij ook? Dan kun je toch niet meer in je bank blijven zitten. Maar er is zoveel verwarring en gemeente.